Niet zo gemaakt. Oh, pa. Is het nu wat hier? Ja. Dat tempje is etwas wat. Volgende week. Als kinderen op zo'n dag weer. Wat gaat die? Kailangan yung sudah kiknik, kailangan. Ja, maar tempjes in moet overhaven één dag. Kailangan sudah itu kan jaren. David, hij elke klas het alles, wat alles heeft, allemaal heeft. Maar nu heb je een dagje, een tijdje. Ja, je gaat ook. Ja, aki ang tuwi tempi. Ja, dahil na Jesus. Kijk, wat van je. Zie je wel, maar een vrijdag, nee? Oké, ito bang kasita. Of een vrijdag. Hoor, het alweer geld. Volgende week op vrijdag. Vrijdag. Sino mo doon na? Wat? Kasi nagtunak lang. Kami doon na di paidra. Pag talaga, altijd wakker het. Als je een noodwendige dood dan niet. Maar altijd wakker het. Niet volgende Kan er week. niet gaan. Niet dat Gewoon die het een samenleving is. Oh. Maar dan volgende week. Jump. Ik kom maandag uit de gids. Ik kan nog weer vandaag. Oeh, maar zodra geld aankomt, is het weer Dan van zie je dit, dat. Wat doen ze? Hij is nou niet allemaal klaar. Raak het van je woorden weer. Die wat er meer is, of dat pijn en kwaad. Als het is mooi. We zijn net vergeten om te keren. Is dat gewoon nog lastig? Kijk, oh. Tingin mo ka blij. Wat maakt lang die van zo'n samen? Wat laat je Ik ga nog Nou, dat denk ik overzicht, net geld. Ja, dat is geld daar. Laat je fokken komen, ik kom geld. Ik kom de jaar voor in jezelf. Dat is waar.